Harkemasse Boys krijgt te min in Genemuiden. Gerald Sibon, mogelijk toekomstig trainer Sportclub Heerenveen. En Pieter-Jan Postma op jacht naar Olympische revanche. Het is maandag 28 november. Dit is de sport in Boppenslag. Goeie, in dit programma zoals alle weken omtinken voor de Friese sport van het Aurone Weekend. Mooi een reportage over Heerenveen-onvoller Gerald Sibon. Sibon is intussen wedstrijdcoach Ron Jans opgenomen bij de wedstrijdselectie. Maar, en dat weet lang net elke niet, hij is ook nog jeugdtrainer bij Sportclub Heerenveen. Wellicht iets van zijn actieve carrière. En vanzelfs zeggen we dit weekend ook nog even bij u ziender Dirk Buitenzorg. En wij gaan op ziek naar zijn roots. Dat aansen nou eerst het voetbal. Harkemasse Boys zit in een hoeken waar de klappen vallen. Het wordt heeg tijd dat er punten pakt worden. Sneun wie Genemuiden, en dat is de nummer 4 van de topklasse, op de Bosk op bezitten. En de skiernis leert dus dat die ploeg de absolute angstgegner is van de Harkieten. Sfeer vooral onder de wedstrijd Harkemasse Boys Genemuiden. En het wordt tijd dat de boys haar een trouwe publiek restracteren op goed voetbal en vanzelfs punten. Overpunten uit 14 wedstrijden is net om een hoes te schreeuwen. En jou dan recht op een plak in de gevarenzone. Genemuiden staat vijfde, maar 24 uit 14. Vanzelfs binnen er altijd nog de zwierigheden met trainer Wiep Rodenhuis die hem ziek meld had. Assistent-trainer Henk de Jong van Cambuur liet zo'n kwart de trainingswer. De boys zonder de blessure, Havi Bishop en de skorste Roel van der Meulen en Arjen Bergsma komen sterk uit de startblokken. Oebele Skokker en dan keeper Albert Vlier, mooi een meer als goede reactie. De druk waard in het begin opviert en daardoor ontstiert de paniek bij Genemuiden. De waarom-speelballen, dat is Erik Eleveld, maar die komt direct een tjensje te kwart. Oebele Skokker, weer in goede douane, paast op René van der Wij. En die zocht er Erolint der Guti. Maar het is opnieuw keeper Albert Vlier die het redt. Genemuiden kwam net in het spel voor onder de 12e minuut. Lange bal op Martijn Jansen. En met een prooiwijzer van keeper Jacob de Vries. Maar die gaat op een verskorrend knullige wijze in de fout. En is het voor Martijn Jansen een koud kunstje om Genemuiden op 0-1 te zetten. Een dreun voor de Harkemasse Boys dat ze goed onder de wedstrijd begon. Maar het staat wel op een ei efter. Vier minuten later. De U-trap van keeper Jacob de Vries komt bij Erolien de Guti. En dan zocht de skiertjochter hier een strafschop in. Ja, we komen vanzelfs heel diep dichter bij Sinterklaas. En binnen de boys natuurlijk beleid, maar dit cadeautje wat hier terug. De arbitrage jongt. Echt nog een gele kaart van de verdiener van Genemuiden. Publiek lagen erom, maar het is Oebele Skokker die het zijn jochende van het seizoen hier maakt. En daarmee de Harkemasse Boys weer op Lieke zijn hechten brengt. Ian gelijk. De boys hadden de wedstrijd dan weer onder controle. Op één moment nou. Het is 10 minuten voor eerst. En dan komt de topscorer van Genemuiden, Willem Lanjouw, in vrije scoringspositie. Maar hij shot rjocht in de hand van keeper Jacob de Vries. Tweede helte, Erik Eleveld. René van der Wij, mooi baltje op Adam Jeni. Scott misleerd wordt blokkeren, maar hij krijgt nog eens een keer de kans. De redding van Albert Vlier en daar is der. Oh, Oebele Skokker. Dit hier van zelfs de 2 in wijze matten. Wat een mogelijkheid voor de Harkemasse Boys, maar hij gaat verlen. René van der Wij en die versiert hier de hoekschop voor Harkemasse Boys. En die komt van Oebele Skokker. En dan is daar de kopbal van Ruinderslager, maar die komt in de hand bij keeper Albert Vlier van Genemuiden. Lange bal richting Willem Lanjouw. En dan is het Ewald Koster niet uitgeliederd. En zo wordt het op een slemielige wijze een score voor Genemuiden. 1-2. De Harkemasse Boys zitten wat dat onbelangrijk in het verdomhoekje. Willem Lanjouw, de topscorer van Genemuiden. En dan breekt het even bij de boys en begint Genemuiden knap te combineren. Martijn Jansen, de man van de 1-0. Krijgt de bal hier op een om. En zocht dan Anne van der Kolk in het gat rennen. Maar daar is keeper Jacob de Vries die het redding brengt. De boys rocht hij dan haar een recht. En we zien de league maken te versjerren. Toch vooral risico's te nemen. En de Mieni. Oebele Skokker. Op een ei en de Mieni.
En dan rucht het hij zijn vizier, krekt de heeg, gaat de bal oer. In de blessuretijd nog een mogelijkheid voor de Harkemasse boys. En Nemieni, mooi het schot, maar dat gaat echt oer de goal. En zo binnen de druimensoer voor de boys. Boer voetbal, maar geen punten. Ja, het spul van de Harkemasse boys mocht dan sneu beter wezen. Ze steen wol op een nij met lege handen. En dat wiels de ploeg van interimtrainer Konrad Ongersma eens meer verzinnen hier. Eigenlijk moeten we gewoon 3 punten pakken vandaag. Kijk, je verliest gewoon door 2 eigen fouten. We hebben genoeg gecreëerd. We hebben weinig weggegeven. Ja, de laatste kwartier, de laatste 20 minuten. Ja, dan ga je toch voor de ene punt spelen. Ja, dan geven we wat ruimte weg en wat kansen weg. Maar goed, als je de hele wedstrijd kijkt, ja, dan moesten we eigenlijk gewoon winnen. Een keeper, Jacob de Vries, gaat behoorlijk de mist in bij de 0-1 van Genemuiden. Verwiest hem, zou ik zeggen? Nee, absoluut niet. Absoluut niet. Jacob had al zoveel punten gepakt dit seizoen. Zit er altijd. Nou, dan maak je er een keer een fout. Nou, dat is dan jammer. En, nou, de jongens pakken het voor de rest prima weer op. En hij stond er daarna wel weer. Er stonden dan in de topklasse Spakenburg gaat onder leiding met 22 punten uit 15 spelenwedstrijden voor Rijnsburgse boys en GVVV. Harkemasse boys vinden we waarom op het 13e plak. En na een week dan neemt de ploeg het op in de thuiswedstrijd tegen Capelle. En Capelle, die ploeg, staat 6e. Sportclub Heerenveen spelen sneuntejoen in een spectaculair duel met 2-2 League tegen NAC Breda. Invaller Gerald Chibon koer daar in de laatste minuten zelfs hij niet meer onverrooien. Vlien Wieke zwarge de lange onvaller nog wel voor de ommekeer in de thuiswedstrijd tegen RKC Waalwijk. En liet Chibon nog maar eens zien dat hij nog altijd voor grutte weer de wijze keer. Of Chibon er nooit dit seizoen mee ophoudt, dat weet er zelf nog net. Maar hij zal wel dwanden met het leven na zijn actieve carrière. Wij kennen Chibon vooral van zijn fabuleuze techniek en zijn vrije goals. Zijn soms ongelofelijke acties. En van de belangrijkste goal uit de historie van Sportclub Heerenveen. Chibon, Heerenveen heeft de weken. Maar van nou aan kennen we Chibon ook als trainer. Luister ze wel naar je, Gerald? Wel? Nee. Ja, we luisteren goed. Het idee dat die stem van Wilco een paar octaven hoger ligt. Ja, maar die is ook de baas, hè? Moet dat nog leren, stemverheffing. Niet jouw ding. Nou. Het is typerend van de meest Gerald Chibon. Nuchter, relaxed en vooral hemzelf. En zo gaat hij ook zijn trainerskip in. Chibon moet hem om jouw 4 melden bij hardcoach van de C's, Wilco Hellinga. We beginnen eerst zometeen weer met challenge. Met 3 groepjes. En dat doen we 3 keer 12. En daarna maken we een eerst een positiespel en daarna een partijspel. Dus. Tegen met Hellinga gaat Chibon onder slag met een groepje jongens. Het lijkt erop dat het alweer nog wat oortaast is. Hellinga is nogal aanwezig. We gaan er zometeen hard in spelen. Aannemen, spelen. Dus en Chibon beperkt hem tussen nou en dan een opmerking. Ja, nog, hè? Die krijgen we ook weer terug, hè? We blijven weer terug en dan... Ja, Gerald, komt ie. Kun je ei een beetje kwijt, Gerald? Ja, dat is wel leuk om te doen. Dat is wel leuk. Dus ja, mijn ei kwijt. Ja, maar voor mij is het gewoon kijken hoe je met die jongens omgaat en hoe Wilco het doet. En ja, dat is voor mij alleen maar zuigen, opzuigen allemaal. En ja, kijken wat ik ermee kan allemaal. Voor de spelers is het hoe dan ik een eer om train te worden door de grutte Gerald Chibon. Nou, ik denk een hele rustige trainer die er veel verstand van heeft. En ook zeker van mij kan wijzen bij u. En nou ja, vooral voor de spitsen is hij heel belangrijk. Hij heeft natuurlijk een hoop ervaring, het heugvoetballen nog steeds. Dus hij kan nu zeker verder helpen. Als we het fout doen, dan zegt hij dat gelijk. Hij is heel rustig gewoon, ja. Hij schreeuwt niet of zo, maar gewoon heel rustig. Hij komt even naar je toe en dan zegt hij het. Zou het een goede trainer kunnen zijn, wat denk je? Ik denk het wel, ja. Juist, ik zei noemen het nou even mij. Ja, dat is doping voor die mansjes, hè? Maar het mogelijke trainerskip is Chibon ontwaande maar het leven na zijn carrière als speler. Al weet de nou 32-jarige spits nog net wat hij na dit seizoen doet. Natuurlijk neig je aan het eind van het jaar om te stoppen. Kijk, er is natuurlijk dit jaar zijn ook alweer dingen voorgevallen. Ik denk van, nou ja, daarvoor kom ik hier niet. Ik kom hier wel om plezier te hebben, om het leuk te hebben, om te voetballen en om mijn bijdrage te leveren. En als die zo klein is, dat het voor mij niet meer plezier oplevert dan ik wil,
Ben je plezier even kwijt dan? Of kwijt geweest? Ja, even? natuurlijk ben je dat kwijt. Maar ja, dat lijkt me logisch. Ja, maar Nou ja, als je niet meer bij de selectie zit, dan is het voetbal en dan is het niet meer leuk. Maar is dat het alleen of heeft het ook een beetje met sfeer te maken in het team of met contact met de trainerstaf? Of? Nee. Kijk, ik ben hier gekomen met een bepaald idee en dat wordt dan op een gegeven moment, denken mensen er anders over, verantwoordelijken. Nou ja, dat is prima. Ik bedoel, daar heb ik me weer neer te leggen. Maar ja, dat stimuleert mij dan niet, op een gegeven moment niet meer om van nou, dat ga ik niet nog een jaar doen of zo. Daar heb ik dan geen trek in. Toch kiest Sibon nog van Grutte weer wezen. Dat liet die vrienden weekendje in RKC maar zijn fantastische goal nog zien. Maar ook in de ploeg speelt Sibon een rol. Vooral richting die orenspits Bas Dost. Dit seizoen speelt Bas Dost onmerkelijk beter als verlinier. Om nou voor te sissen dat luidt onder de hulp van Sibon gaat misschien wat te vier, maar hij is er vol met waande. Ja, nee, daar ben ik wel heel bewust mee bezig. Maar dat vind ik ook wel leuk, want ik zie ook wel dat hij dat wel waardeert en dat hij dat wel oppikt en dat hij dat wel meeneemt. Dus dan krijg je het ook wel terug. Je kan het ook hebben dat hij zegt van nee, dat heb je helemaal ook weer. Gaat ook beter. Nou, ik vind wel dat het beter met hem gaat. En natuurlijk, de ene week is het beter dan de andere week, maar dat is bij iedereen zo. En de ene week scoort hij de 2 of 3 en scoort hij een keer niet. Nou ja, dat is nou eenmaal zo. Maar ik vind wel dat hij in de basis wel steeds sterker en beter wordt. Waarom naar de trainer Sibon? Als die bal komt, heb je tijd genoeg om je daarheen te lopen. Als je nu verliest... De vraag dat besluit is, schoolt er een toekomstig trainer in Sibon? Dat zal blijken, hè? Dat duurt nog even. Hij is net begonnen, dus... maar goed, het enige wat heel belangrijk is, dat hij ontzettend veel ervaring meeneemt. Ja, dat is natuurlijk voor jeugdspelers hartstikke belangrijk. Maar kun je dat misschien al een beetje zien? Dat je denkt van nou, ik weet dat er al een trainer in zit misschien? Ja, sowieso, als je het hebt over voetbalverstand en praten over voetballen. Nou, daar heeft hij natuurlijk veel, wat Jan al zegt, veel ervaring en veel kennis. Dus dat is wel zeer positief. Maar hij is wel heel relaxed, hè? Hij is heel... Maar ja, dat ken ik. Prima, het is soms net ik denk dat het heel goed is. Ik ben de meeste enthousiasme. Ja. Hè, want dat is voor deze leeftijdscategorie heel belangrijk. Goedwang, klasse, Anjan, hoe ze het helwoest. En hij is op een hele rustige toon van als je het nou zo doet. Nou, dat is hartstikke goed. Ik denk dat die jongens heel duidelijk maken van wat er vregen wordt. Hoe zwaar is dat nou? Dan mag het zelf maar even vregen. Vincieler Pieter-Jan Postma uit Ljouwert waard op zijn eerste Olympische Spelen in Peking 14e. En dat wie een grote teleurstelling, want hij gong als een van de favorieten van start. Postma nam een sabbatical, maakte zijn studio en pakte vlien hier de 3 weer op. En met 2 top 3 klasserings nomineerde Postma hem dit jaar nog voor Londen 2012. En die nominaties die kan hij takomwieken op het WK in Perth in Australië verzilveren. 5 december begint het WK in Australië. Als je daar bij de eerste 8 vaart, dan heb je de laatste 2 eisen voldoe je aan. Dat is een stukje vormbehoud en een stukje het land kwalificeren. Dat zijn minder moeilijke eisen dan te nomineren. Dat is allemaal al gebeurd. Maar deze moet ook gebeuren. Ja. In 2007 is het een superseizoen. Tweede op de wereldranglijst, tweede op het WK. En dat pakte op de Olympische Spelen in Peking net goed uit, mijn 14e plak. Wat is er oors als toen? Ik heb geleerd wat beter met mezelf om te gaan. Dan moet je denken aan... ik ging perfectionisme. Ik kan nu beter grenzen stellen, mezelf gretiger houden door maar niet maar door te gaan. Maar ook eens een keer te zeggen, oké, tot zover even en dan gaan we morgen weer verder. Beter leren communiceren, afstemmen met de coach. Beter keuzes maken over materiaal. Dus die dingen allemaal leren, ja, dat zorgt voor een veel evenwichtiger plan. En weet veel beter en bewuster waar ik mee bezig ben.
Wat kist dan nou nog doen om beter te worden? Ja, dat is een hele hoop. Dat is ongelooflijk. Ik denk wel eens dan van over 10 jaar, hoe hoog zou het niveau dan zijn? Of 10 jaar terug, hoe hoog was het niveau toen? En dat zijn hele grote verschillen. Dus je kan door blijven ontwikkelen. Wat is op dit moment die grootste aandachtspunt? Op dit ogenblik is dat voor de wind varen. Om de boot heel gevoelig over de golven heen te laten gaan. En tegelijkertijd met heel veel kracht aan de schoot te trekken. Die combinatie. En dat dan voor de wind. Daar is nu de meeste winst te pakken. Een van mijn valkuilen en een van mijn krachten is dat ik altijd sterker wil, meer wil, beter wil. Maar ik heb ook gezien dat die balans er moet zijn. Dus ik heb nu even gezegd van oké, hiermee kan ik winnen. Dus daarin ga ik het even niet zoeken. Ik zoek het nu eerst even meer in de techniek. Vooral in de techniek eigenlijk en het fysiek. Om die punten, speerpunten veel beter te maken. En dat materiaal, dat is eigenlijk tot zo'n hoog niveau dat ik daar alles mee kan. Ja, dan haast alles een keer meemaken. Dat kan dus helpen om het nou relaxter te maken? Ja. Ja, je weet ongeveer wat je kan verwachten. En, dus je staat daarin niet meer als verrassingen. Ook het zeilen staat veel meer centraal. Toen, een paar jaar geleden, was je nog een beetje onder de indruk van het hele gebeuren. Dat is nu niet meer zo. Bist je zo'n type die het precies weet op welke dag hij daar in actie komt? Ja, dat weet ik. Ja, 27 juli. Maar ik ben niet een afteller. Het gaat om vandaag. Vandaag maak je de stappen. Vandaag haal je uit het leven wat je eruit wil halen. Dus ik ben veel meer met vandaag bezig dan rennen daar naartoe. Caroline, wie is toch een absolute medaillekandidaat namens Nederland? Wist dat nou echt bij? Ja, dat probeer ik wel, ja. Ja, zeker. Ik ga daar vol voor een medaille. En het voelt gewoon heel goed. Thijsje Oenema van de Jouwer had juster op de 1000 meter bij de Vrootbekerwedstrijden in Astana het zilver hellen op de 1000 meter. De Nederlandse kampioene kwam uit op een tijd van 1:16:12. En daarjeder won Sven Kramer zijn eerste Vrootbekerwedstrijd na oordeelier van blessureleed. In Astana pakt Kramer het goud op zijn favoriete afstand, de 4 kilometer. In de rit bleef er zijn chinstonder Jorrit Bergsma, de fietsenmakker van Oudeboon, voor. De winnende tijd is van Kramer 6:13:83. Voor Bergsma is de 6:15:41 een persoonlijk record, tevens goed voor zilver. Turner Epke Zonderland is nomineren voor Sportman van het jaar 2011. Zonderland won in april op het EK in Berlijn zijn eerste Europese titel op rekstok en ook helle hij dat toernooi zilver op Bregen. Oren nomineren voor de titel Sportman 2011 binnen schermer Bas Verwijlen en reetrieder Bob de Jong. In 2009 waard Epke Zonderland ook alles uitroepen tot Sportman van het jaar. En bij de vrouwen gaat de strijd tussen reetriedster Irene Wust, zwemster Ranomi Kromowidjojo en hutfietser Marianne Vos. Op maandag 12 december. Dan worden de winnaars bekendmaken op het traditionele sportgala. Als je een beetje van hinders witte, dan ken je vanzelfs de naam Buitenzorg. Romrofte tijden wien er in de jaren 60 en 70 met het hinder Henry Buitenzorg en letterlijk Jojo Buitenzorg. Nou, us Dirk had dezelfde achternaam, maar hij is geen pakenceester van Henry. Zijn huid en mem binnen Royal Gull en Rekel Boko. We gingen op ziek naar de roots van us Dirk en kwamen uit in Gelderloon. Hey Robin. Hey, goedemorgen. Hey, jong. Hey. Ken wel, hè? Ken wel. Beetje koffie wel lekker. Hey, vraag je, van waar is Dirk Einziger? Ja, ik zou het niet weten. Ja, ik bedoel, van waar ben je in Heidemem? Ja, geen idee.
Hij is al weggroeid, heb ik het idee. Ja, hij is al weggroeid. Ja, hij groeit nou alle dagen net, maar hij groeit lekker terug. Ja. Hoe belangrijk ben de huid en mem? Ja, meestal wel heel belangrijk, maar ja. Het wil net zeggen dat hij en mem allebei de heel goed voetballen kennen, dat het ben dat dan ik ken. Of andersom. Nee. Kist zien huid en mem? Nou, eigenlijk helemaal net. Nee. Goedendag. Goeiedag, goedemorgen. Zijn we hier op Hoeve Buitenzorg? Ja, jullie zijn hier op Zoeterij Buitenzorg. Het staat vermeld op het voorhuis. Ja, en u bent meneer Nas? Ik ben Jan Nas, ja. Jan Nas. Ja. De dierenarts van de paardendierenarts. Ja. En nu al een jaar of wat een beetje fokker van buitenzorgpaarden. Ja. En dus ook van Usderk? Van Usderk, gedeeltelijk fokker. Voor de helft mede fokker van Derk Buitenzorg. Ja. U heeft een tijd voor hem gezorgd? We hebben een tijd voor hem gezorgd, ja. En zijn vader is hier? En zijn vader staat hier, dus daar zijn jullie op het juiste adres. Ja. De vader van Derk is Royal Gull. Royal Gull is een Zweedse hengst die heel goed gepresteerd heeft. Heeft op de baan €770.000 verdiend. Dus wat de vader betreft... Moet het goed komen met Derk. Helemaal goed komen met Derk. Ja. Nou, we willen hem wel zien. Dat is goed, dan gaan we eens even bekijken. En dit is hem dus? Dit is de vader van Derk, Royal Gull. Goed koerspaard. Ik vind zo op het eerste gezicht lijkt Derk wel een beetje op hem, hoor. Derk lijkt erop, ja zeker. Hij is alleen nog een beetje groter, maar Derk wordt dat vanzelf. Over 2 jaar is hij net zo groot als ja, want Royal Derk Gull. is nog een kleuter eigenlijk, hè? Derk is nog een kleuter. Derk is nog een kleuter. Nou, daar gaat hij. Ja. De vader van Derk. En die moeder, want die kunnen we nu niet zien. Die moeder is een hele mooie merrie en hebben ze geprobeerd en die had potentie genoeg, maar daar is er niet van gekomen, had snelheid genoeg. Dus die moeder moet je eigenlijk in Limburg een keer gaan bekijken, maar dat was als fokmerrie ook een heel braaf paard, een hele lieve merrie. Ja. Ik dacht steeds maar van nou, het is een nazaat van Henry en ja, dat Jojo. menen de mensen altijd, maar dat kan natuurlijk niet. De paarden die buitenzorg heren zijn hier geboren. Die krijgen dan de stalnaam. Maar het bloed van Henry en van Jojo, dat is al te lang geleden. Dat zit niet meer in de lijnen. Nee, dat is al te lang geleden. Nee, ja. maar u heeft er wel oog voor. Dat hoop ik wel, ja. Ja. Hier is natuurlijk Derk gemaakt. Want hier wordt zijn zaad afgenomen. Dit noemen we een fantoom ofwel dekbok. Maar dit is wel een heel steriele manier, hè? Het is wel een steriele manier. Heeft hij er wel plezier Hij van had er heel erg plezier van, want als we hem nou uit de wei halen en hij zou hem loslaten, dan gaat hij hier de hele dag op zitten. Want hij vindt het heerlijk. Hij vindt het heerlijk, ja. Dan worden hier de paarden opgevoed en geïnsemineerd. Dus die worden dan hier ingezet. Dus Rekel Boko is hier Rekel Boko is hier ingezet. En Rekel Boko is hier geïnsemineerd. Hier is Derk gemaakt. Ja, daar gemaakt, daar geïnsemineerd. Ja. En geboren in Limburg. En geboren in Limburg, ja. Als dat geen stugge Fries wordt... Dat wordt een hele stugge Fries. Waar hebben wij verkocht? Nou, wij fokken een aantal veulens op. En we verkopen ze eigenlijk allemaal. We houden wel eens 1 voor de hobby. Maar om 7 of 8 paarden in training te zetten, in deze situatie nu, zoals het nu gaat, is dat niet te handhaven natuurlijk, want dat kost te veel. Op het moment dat hij dan verkocht wordt, weet je niet gelijk dat hij naar de slacht gaat. Je hoopt natuurlijk van niet dat er toch altijd nog weer iemand is die hem kan verkopen daarna dat hij blijft leven. Maar €100 is natuurlijk een minimumbedrag, dat hebben we in Nederland nog nooit meegemaakt. En dat is natuurlijk heel vreemd, want hij zag er voor de rest goed uit. En de Royal Gull heeft nog niet zoveel kinderen. En ik weet zeker dat er goeie van komen. En we hopen dat Derk dat ook gaat doen. Ja. En ik weet zeker dat hij de baan haalt en dat hij een leuk koerspaard wordt. Daar ben ik van overtuigd. Want Safia de sport op deze manje. Joen speelt Cambuur de competitiewedstrijd in Almere City. Die wedstrijd is trouwens live te volgen in Buus op de radio. En boppendot morgen in uw Nijsprogramma de hichtepunten en de reacties vanzelfs van die wedstrijd. Tak om toonsje in uw sportcafé gaat het over judo en dan te gast onder oren Nederlands kampioene Miranda Wolfslag. Waar weet ontan? In elk geval, dag.